zoeken. 3, 2, 1. Ze kunnen overal liggen. Ja. Zo. Je moet op logische plek denken, zoeken. Nee, ik heb er nog geen één. Naomi gaat spelen. Oh, ik ga niet glijden. Kom. Zo, ik ga weer naar beneden. Ze hebben dit keer wel best wel goed verstopt voor mij. Voor ons. Vrienden! Naomi, het is tijd om te zoeken. Heb je er al een? Kom nou, niet zoeken. Zoek een paaseitje. Heb jij er al één? Nee. Ik ook niet. Ik ook niet. Nee, jij zoekt nog een eind. Hé, Mandjewia, ze hebben niet gezegd waar in de tuin. Ze kunnen ook achter naar voor liggen. Dat kan ook. Plan A is hier om te kijken. Plan B gaan we naar voor. We kunnen vragen waar in de tuin, voor of achter. Angelina. Papa, waar liggen ze? Voor of achter? Nu moeten we achterin goed zoeken. Naomi? Goed zoeken! Want daar liggen ze. Nee, ze liggen achter in de tuin. Wacht even. Nee. Nee? Nee, geen paaseitje. Oké, ik moet even omkleden. Ze liggen achter. Ja. We weten niet hoeveel het er zijn. Dus we moeten gewoon maar kijken. Nee, en Julia, jij ook niet. Nee. Ja! Ja! Er ligt helemaal geen paasei. Nou, me niet doen. Hey, weet je wat het vandaag is? Wat vandaag is het vandaag, jongens? 1 april. Dus ze liggen binnen. Ja, ze liggen gewoon binnen. Hier hebben we gewoon 1 april. Dus binnen zoeken. We hebben voor niks. Buiten gezocht. Ik zei al, het kan ook een 1 april grap zijn, want het is vandaag 1 april. Maar ligt ze echt achter in de tuin? Ja. 1 april is het vandaag. Het is gewoon een 1 april grap. Echt een... Mama zei dat het 1 april grap was. Nee. Misschien... Buiten zoeken? Dank je. Hallo, hier liggen ze niet.
Ja, ja. Mama zei dat het een hele april was. Ligt ze naar binnen of buiten? 1 april, ik heb geen eieren. Zo, nou, gisteren bij mijn schoonmoeder geweest. We hebben daar lekker gekoemet. En ja, de heenweg was het even een drama. Omi had de auto onder gekotst. En ze is nu ook niet erg lekker. Ze voelt als een kachel. Maar ik mag niks bij de uit doen. En wat heb jij aan? Je mooie ponypark shirt, hè? Ja. I love Pony Park City. Ook al bij vaak. Ja, Pony Park City shirt, hè? Ja. En vandaag dus tweede paasdag. Ik hoop dat jullie leuke paasdagen hebben gehad. Wij in ieder geval wel. En ja, het is onderhand alweer voorbij. Gaan we alweer naar de Pinksteren toe straks. Volgende feestdag. Maar goed, eerst natuurlijk nog koningsspelen voor de kinderen. En ja, hopelijk knapt Naomi snel op, zodat ze morgen gewoon naar de peuteropvang kan. En anders is het maar afwachten wanneer ze gaat, want ja, ze is echt niet lekker. Echt zo sneu. Ja? Ze heeft vandaag totaal nog niet veel gegeten. Ik ga er ook echt niet dwingen om te eten. Want dan ligt het er net zo hard weer uit. En trouwens, we gaan weer terugkomen op Pony Park City. We gaan terugkomen op Pony Park City. Nou, er wordt er een heel groot heisa over gemaakt. Over de ponies en dat soort dingen allemaal. Ik heb zoiets van, jongens, ga met respect erom met de wijzigingen die er zijn. Weet je, iedereen zegt, ja, Pony Park City dit, Pony Park City dat. Maar die regels waren er altijd, er wordt nu alleen maar extra op gecontroleerd. En nu zijn iedereen erop tegen en gaan zeggen van ga niet meer. Als je niet meer wil gaan, ga dan ook niet. Maar ga niet zitten zeuren erom. Ga niet zitten zeuren erom. Want het heeft geen zin. De veranderingen zijn er nou eenmaal. En ga er gewoon niet over zitten zeuren. Dus dat, Ferdinand. Ja. Heb even zijn woordje gedaan. Ja, nee, even gespeeched. Ja. Maar goed. Nee, we hebben echt super fijne dagen gehad. Leuk Pony Park City dag gehad. En ja, zitten te denken om over 2 weken misschien wel weer een dagje te gaan. Maar we moeten even kijken of het gaat lukken. En of de kinderen daar natuurlijk ook zin in hebben. Zal vast wel. Want ze wilden vandaag eigenlijk alweer. Maar ik had zoiets van, nee, even een rustmoment. Morgen ook weer werken. En overmorgen en overover. In ieder geval deze week weer werken. Maar we genieten gewoon per dag gewoon lekker van elkaar. Wil je nou zien liggen? Hoi. Maar goed. Allereerst wil ik trouwens ook nog even alle nieuwe abonnees welkom heten. Echt super bedankt dat jullie geabonneerd hebben. En we hopen dat jullie natuurlijk geabonneerd blijven op ons kanaal. En we hopen natuurlijk ook dat jullie naar deze vlogs kijken in plaats van alleen naar de Pony Park City vlog. Want de meesten hebben nu geabonneerd nadat ze de Pony Park City vlog hebben gezien. Maar goed, ga nu niet gelijk allemaal weghalen, hè. Want ik het zo gezegd heb. Wat ik al zeg, blijf ons volgen, want we gaan zeker nog een keer naar Pony Park City toe. En mochten jullie je favorieten dan willen zien, laat het even weten dan in de comments als wij gaan. En dan hopen we in ieder geval je favoriete pony te laten showen op onze vlog. Nou, voor nu ga ik afsluiten. Voor nu ga ik afsluiten, inderdaad. Ik ga nog niet helemaal afsluiten, dus we zien jullie straks bij het eten. Zo, welkom terug. We hebben allemaal kleine hapjes op tafel. Lekker komkommetjes, hè, en worteltjes. Alleen, Lucia en Angelina zijn er nog niet. Die moesten om 17:15 terug zijn van mij. Het is inmiddels 17:30. Ik heb net maar even gebeld.
en gevraagd waar ze waren. Krijg ik als antwoord, ja, kom eraan. Dus, maar volgens mij komen ze eraan. Kijk, daar komen ze. Jut en Jul, te laat en wel. En ze loopt lekker boos en chagrijnig. Zo, wie was dat? Angelina. Zullen we even je neus doen? Hoe zie je? Snijd hem uit. Grote meid. Waar zijn ze nou? Ja, in de emmer. Is het lekker, schatje? Maar goed, we gaan ze even toespreken. Het is 5:30. Je mag naar bed. Zonder eten. Geen poffertjes voor je. Nou, dat is één. Volgende. Angelina. Volgens mij is het 5:30 en ik had gezegd 4:45 thuis. Ja, dus je mag naar bed. En nog een vrouw zitten. Hallo, je moet naar bed. Oh. Zonder eten, naar bed, ja. Hallo. Je zit op een afstandsbediening, De Lang. Maar goed, hebben jullie het leuk gehad op de skatebaan? Ja. Wat heb je allemaal gedaan? Kassietje. Ja, drie, Wat heb je gedaan, vraag ik. We hebben met, onze fietsen ging van de vulkaan af. Dat is zo'n klein rondje. En fiets, ging bij een wereld en toen eraf. Jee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 e yeah. We gaan een keertje mee, gaan we jullie vloggen. Yay. Bij de skatebaan. Wij moeten wel op de fiets. Woensdag. Ja, dan gaan we dat doen. Nee, woensdag moet ik werken. Oh. Dus, maar dat komt goed. We kijken wel even. Ja. Nou, we gaan nu even lekker. Wat gaan we doen? Eten. Zo, welkom bij een nieuwe video. Dat hoorde ik net. Angelina is goed live aan het kijken volgens mij, de YouTubers. Dus het was wel even leuk om zo te openen. Maar goed, het is vandaag vrijdag. En dat betekent weekend voor de kinderen. En Angelina die heeft gisteren gezwommen. En vandaag heeft ze dus nog een zwemles. Want ik heb zoveel inhaalzwemlessen. Dus ja. Ik ruik poep. Oh jee. En Angelina ruikt poep. Naomi? Heb jij bach gedaan? Kom eens even bij mama. Kom eens even bij mama, jij draak. Heb jij bach gedaan? Nou, kom, gaan we je billen poetsen. Nou, maar we gaan zo naar het zwemles toe. Dus we gaan eerst even Naomi de billen doen. En dan gaan we bij de zwemles kijken, hè, Naomi? Kom maar. Wie is de zwemles? Van? Ja, Angelina. Mijn Naomi heeft bach. Ja? Ga eens kijken. Draai eens om. Is het dan weer op je rug? Nee, nog niet op de rug zo. Vleek is dat op de rug. Oh, dus je stinkt. Maar we gaan eventjes de billen doen. Tot zo. Dan zien jullie ons bij de zwemles. Nou, we hebben een stukje gereden en we zijn nu bij... K3! Zwemles. Nee, K3. Nee, mocht je willen. Nog maar 2. Weekjes. Dan gaan we naar K3. Ja. En Naomi ook, hè? Hallo. Dus, nou, we gaan snel naar de zwembest doen, want ze moet om 5:00 zwemmen. En het is nu 5:10, dus we moeten even opschieten. Doei. Zo, we waren weer terug van het zwemles. En ik kon dus niet filmen bij de zwemles, want mijn batterij was leeg. Dus helaas. Maar Angelina heeft weer 3 groene erbij. Echt super. Alleen ze komt niet door het gat heen nog. Dus dan moet ze veel bij haar blijven oefenen. En verder, ja... Was het wel super leuk bij het zwembad. En mijn Naomi was een beetje vervelend. Maar goed. Voor nu wil ik jullie vragen een blauw duimpje omhoog te doen. Ben je nog niet geabonneerd? Doe dat dan eventjes. En... Nee, nee, nee.
Nee, dat gaan we nu zo meteen doen. Maar dat zien jullie in de volgende vlog. En voor nu zien we jullie bij een gloednieuwe vlog. Doei doei!